Hey jongens, kom voetballen. Lekker een potje voetballen met z'n allen. We gaan gewoon even wat overspelen en dadelijk gaan we een partijtje spelen. Jongens, deze 3 heren doen mee. Oké jongens, kom even allemaal bij elkaar op de middencirkel. Ik ben Leroy Borrel, ik ben 20 jaar, ik ben sportcoach van de wijk Pottenberg. Ik vind het heel leuk om deze vrijwilligerswerk te doen in deze wijk. Ik ken hier heel veel mensen, ik ben zelf een hele grote sportfanaat. Ik wil ze allemaal enthousiast laten sporten, maar ook een steentje bijdragen voor de wijk. Schoonmaken van de pleintjes, schoonmaken van de buurt, tot het een gezonde en een goede wijk wordt. Zelf ben ik 2 keer in de week hier aanwezig. Ik merk dat op de woensdag het drukste is tussen 2 en half 4 als de MVV-spelers aanwezig zijn. En als de MVV-spelers er niet zijn op de zondag of de woensdag met slecht weer, heb ik al gemiddeld tussen de 10, misschien net 15. Oh, oké. Kom even allemaal hier. Yeah. Wat is sporten? Wat is sporten? Ik hoor jullie niet! Kom, dan gaan we sporten. Oké. Opdrukken en klappen, opdrukken en klappen. Wat? Zijn jullie sterk? Ik hoor jullie niet. Ja. Jawel? Nou, doe jij maar een trucje. Ja, dit is een mooi trucje van mij. Kom op, Alex. Goed zo, Alex. Zo. Zo, wie kan het beter? Ah, bijna. Moet ik danslerares worden? Nee. Pop, ik vind het gewoon alleen leuk om met kinderen te werken. Jouw outfit kiezen, jouw outfit. Hey, zullen we beginnen? Ja, we leggen klaar. Kom maar weg. Wil je iets bijverdienen? Word sportcoach. Ja, ga even aan de kant. Hoi, ik ben Ziggy Schenk. Ik doe sportcoach in Heugmerveld. Ja, ik ben gevraagd geworden door een jeugd- en jongerenwerker in Heugmerveld. Ik ben zo via erin gerold. En ja, dit heeft me wel een idee gegeven om later iets te doen hiermee in mijn toekomst. En mijn wens is eigenlijk om nu te gaan studeren bij het SEALS. Sportcoach is iets betekenen voor je wijk.